Hallo, Carrie. Ben je dol voor Halloween aan het voorbereiden? Carrie is er ook bij, in het korenveld. Dat is Jerry. Je moet Jerry vinden. Wat is er mis, Walter? Oh nee, het is een spook. Super truc, we hebben een probleem. Er is een spook in het korenveld. Carrie en Jerry zitten erin vast met het spook. Tijd om te transformeren, super truc. Aha. Super politietruc is hier om het spook te stoppen. De sirene zal het spook afschrikken en Carrie en Jerry naar je toe leiden. Het spook is achter je. Ren! Carrie, ren naar de sirene toe. Super truc is er om je van het spook te redden. Het spook was net vlak achter Carrie. Het spook is verdwenen. Laten we jou eerst uit het dolf halen. Maak je geen zorgen. Supertruc komt zo terug voor Jerry. Het spook probeert jullie binnen te houden. Je moet een andere uitgang vinden. Het spook heeft er neergezet om je bang te maken. Waar moet je nu naartoe? Dat moet van Jerry's banden zijn. Laat het volgen. Er is geen andere uitgang. Wat was dat? Daar is nog een modderspoor. Wat ga je nu doen? Achter je. Daar is hij. Ik denk dat het tijd is om het spook te stoppen met de ST-3000. Een spookstofzuiger? Geweldig! Blijf maar hier, Carrie. Supertruc zal overal voor zorgen. Supertruc, het spook is achter je. Stop! Waar is Jerry? Jerry, jij was verkleed als een spook. Je grap was niet zo leuk. Je moet Carrie je excuses aanbieden. Excuses aanvaard. Maar grapjes moeten niet zo ver gaan. Is dat weer een grap, Jerry? Vrolijk spookachtig Halloween. Hallo kerstman, je hebt voor iedereen cadeautjes meegenomen. Mathilde helpt de kerstman met cadeautjes voor te bereiden. Dr. Zik, waarom verstop je je? Mathilde, Dr. Zik wijst met een pistool naar je. Oh nee, Dr. Zik hypnotiseert Mathilde. Mathilde, je stopt de verkeerde in de gevangenis. Supertruc, Mathilde is gehypnotiseerd. Ze heeft de kerstman in de gevangenis gestopt. Geen zorgen, kerstman. Supertruc is er om je te helpen. Laten we de kerstman bevrijden. Tijd om te transformeren.
Een drillboor? De superkracht zal de deur openmaken. Stap achteruit, Kerstman. Je bent vrij, Kerstman. Oh nee, Dr. Zik heeft alle cadeautjes voor zichzelf meegenomen. Geen zorgen, Kerstman. Supertruc zal je helpen de cadeautjes op te sporen. Je bent op het goede spoor. Oh nee, Mathilda wil de Kerstman weer arresteren. Mathilda, je bent gehypnotiseerd. Je moet wakker worden. Supertruc zal ervoor zorgen dat de Kerstman niet weer gearresteerd wordt. Waar is de Kerstman? Hij is ontsnapt. Oh nee, Mathilda zoekt de Kerstman. Je moet transformeren om de Kerstman te vinden voordat Mathilda dat doet. Politietruc, laten we de Kerstman vinden. De Kerstman weet wel hoe te verstoppen. Mathilda zal niet stoppen voordat ze de Kerstman gevonden heeft. Gelukkig is Supertruc hier om het onrecht te stoppen. Oh nee, Mathilda heeft de Kerstman gevonden. Supertruc, de Kerstman heeft zich verstopt onder de brug. Je moet een manier zien te vinden om Mathilda wakker te maken. Een tuinslang? Dit zou die hypnose moeten stoppen. Nu! Het werkt! Mathilda is weer wakker. Mathilda, Zik had je gehypnotiseerd. En hij probeert het weer te doen. Deze keer is Supertruc om je tegen te houden. Je pistool is beschadigd, Dr. Zik. Je kan niemand meer hypnotiseren. Politieauto's, laten we de schurk stoppen. Je staat onder arrest. Supertruc zal wel zorgen voor Zik, terwijl Mathilda de Kerstman helpt met de cadeautjes. Gelukkig kerstfeest allemaal. Wat een mooie dag voor een watergevecht. Kijk uit, Julie. Crocomal rijdt op de weg. Oh. Jullie moeten sorry zeggen in plaats van lachen, baby's. En kom op, Crocomal. Het was een ongeluk. De baby's zitten vast in het slijm. Chili, ren! Oh nee. Crocomal gooit alles onder het slijm. Supertruc, je moet Crocomal stoppen. Tijd om te transformeren. De brandweerwagens zullen het vuur wel blussen. Laten we ervoor zorgen dat het ei Frank en Chili geen pijn doet. We gooien hem weg. Twee vliegen in één klap. Crocomal is nu ook boos op jou, Supertruc. Oh nee, Crocomal wordt nu nog gevaarlijker. Frank, neem Chili mee naar een veilige plek. Supertruc beschermt je. Deze straat is ter veiligheid voor Chili. Blijf hier, Chili. Frank, Supertruc heeft je hulp nodig. Er zijn te veel eieren voor Supertruc om ze alleen aan te kunnen. Kijk uit! Frank,
Ga daar weg! Frank heeft Supertruc gered. Maar zit nu zelf vast in het slijm. Je bent te gemeen, Crocomaal. Chili maakt zich zorgen om je, Frank. Maak je geen zorgen, jongens. Supertruc is hier om te helpen. Goed teamwerk. Je bent weer vrij, Frank. Frank, Supertruc. Laten we de baby's redden. Chili laat jullie de weg zien. Crocomaal staat niet toe dat de brandweertrucks de baby's bevrijden. Water zal niet genoeg zijn om Crocomaal te verslaan. Tijd om de ST-3000 te gebruiken. De telekinetische straal zal het wel oplossen. Goed werk, Frank. Supertruc, Chili is in gevaar. Laten we dit ei teruggeven aan zijn eigenaar. Crocomaal, je zit vast. Nu kun je eindelijk de baby's bevrijden uit het slijm. Maak je geen zorgen, jongens. Supertruc kent wel iemand die de rotzooi gaat opruimen. Het spijt de baby's dat ze water over je heen hebben gegooid, Crocomaal. Niet zo snel, Crocomaal. Jij moet deze rotzooi nog opruimen. Hallo, babytrucs. Wachten jullie op Lily om jullie naar school te brengen? Lily zal wel laat zijn vanwege de regen. Het kan best gevaarlijk zijn om te wegen. Tijd om naar school te gaan, baby's. Voorzichtig, Lily. De wegen zijn glad en glibberig. Je kan er beter rustig aan doen. De baby's hebben het naar hun zin. Het is als een kermisrit. Oh nee, kijk uit voor die grote plas, Lily. Oh nee, Lily haar voorwiel is vastkomen te zitten tussen de rotsen. En ze kan hem er niet uit krijgen. Oh, daar is Supertruc. Help! Lily heeft hulp nodig om haar wiel eruit te krijgen. Tijd om te transformeren. Een kieteltruc. Goed idee. Je probeert Lily eruit te trekken met je handen. Kom op, nog maar een klein beetje. Oh nee. Lily heeft een lege band. Je zult nog harder moeten trekken. Je kunt het. Voorzichtig, Supertruc. De rotsen kunnen je raken. Het is te gevaarlijk. Je zult iets anders moeten bedenken. Het is een gevaarlijke situatie. Het beste is om eerst de baby's veilig naar buiten te brengen. Kom op, babytrucs. Het is in orde. Je kunt het, Barry. Oh nee, Sunny. Je moet weer wegwezen. Snel. Jippie. De baby's zijn veilig. Maar hoe zit het met Lily? Zonder de baby's is Lily nu lichter. Laten we haar gaan helpen. Lily, haar wiel is nu vrij. Hoera! Maar wacht, wat is dat? De tunnel stort in. Kijk uit, Lily. Oh nee, Lily zit gevangen achter de stenen. Binnen in de tunnel. Kun jij haar bevrijden, Supertruc?
Het werkt niet. Wat ga je nu doen? Ha. Ja, je kunt de ST-3000 gebruiken. Geweldig! De supergraafmachine zal dit wel oplossen. Daar is Lily. Hou vol. Supertruc gaat je wel uithalen. Aha. Kan het zijn dat je een idee hebt? Je probeert Lily door het gat in de muur te trekken. Lily is vrij. Lily kan de babytrucs niet meer meenemen. Maar hoe moeten ze nu naar school toe? Aha. Hallo Jenny, hier zijn de babytrucs. Veilig en gezond. Goedemorgen Lily. Goedemorgen kleintjes. Waar zijn jullie naar op weg met die bouwhelmen? Ah, een schoolreisje naar de bouwplaats. Dat is leuk. Fijne reis. Wow, kijk uit! Jakkie! Houd vol, kleintjes. Er is niemand in de buurt om de brug te maken. Kunnen jullie hier wachten tot er hulp is, Lily? Goed, geen zorgen. Supertruc weet wat hij moet doen. Carl, er is een spoedgeval bij het kanaal. Lily en de kleintjes zitten vast op de brug. Kan jij helpen? Fijn, laten we gaan. Wat moeten we doen, Supertruc? Valinda. Goed bedacht! We hebben een voertuig nodig dat kan varen. Wauw, een superboot. Dit is perfect. Oh nee, hij valt. Snel, Supertruc. Vang hem. Goed gevangen. Ah, hebben jullie dat? Oh jee. Snel, gebruik je net. Phew, dat scheelde weinig. Ben je in orde? Oh, Supertruc. Lily houdt het niet lang meer vol. Snel, gebruik je ST-3000. Gauw! Gebruik je gedachtenstraal om de brug weer te sluiten. Hipsprong!
vol, Lily. Het is goed. Probeer het nog eens. Wauw, het gaat je lukken. Gelukkig maar. Geen zorgen, jullie zijn weer veilig. We zijn er. Ik ben blij dat jullie weer op schoolreisje kunnen, kleintjes. Inderdaad, Supertruc heeft de dag gered. Zoals altijd. Goed idee, Supertruc. Misschien kan het bouwteam kijken of ze de brug kunnen maken. Veel plezier, jongens. Tot de volgende keer.